In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met een bericht dat er 3 jaar is geëist tegen Emslie Tromp. Het Openbaar Ministerie heeft gisteren tijdens de behandeling van de zogenaamde Herculeszaak 3 jaar geëist tegen deze voormalige directeur van de Centrale Bank. Ook zal hij 6 jaar geen enkele functie mogen uitoefenen in een financiële instelling. Verder is 2,5 jaar gevangenisstraf geëist tegen René Laurens, voormalig vicepresident van de Centrale Bank. Hij zou 3 jaar geen enkele functie mogen uitoefenen in een financiële instelling. En beide worden beschuldigd van omkoping, documentvervalsing en witwassen van geld. Het gaat om bedragen van enerzijds $400.000 en $2,1 miljoen die ze zouden hebben gebruikt om zogenaamd de kosten van de Curaçao Fashion Group te dekken. En dat deden ze door documenten te vervalsen. Het geld is uiteindelijk overgeschreven naar de pensioenrekeningen van Tromp. Volgens het Openbaar Ministerie heeft Tromp zich schuldig gemaakt aan het misbruiken van zijn positie als directeur. Brand in douanegebouw. Gisteren ontstond er brand bij het douanegebouw in Poenda. En dat leidde tot grote schrik bij de werknemers die aan het werk waren. De brand ontstond rond 5:15. En er waren dus mensen aan het werk die zagen de rookontwikkeling. De brandweer kon heel snel komen. Er is veel schade, maar uiteindelijk kon men tijdig zorgen dat de brand zich niet verder verspreidde in het gebouw. Vandaag is het douanegebouw in Poenda dicht. De werknemers zijn ondergebracht in andere gebouwen van de douane. En dat betekent dat het werk verder niet vertraagd zal worden, zo laat de douane weten. Het werk van de douane gaat gewoon door. Het onderzoek naar de brand is ook begonnen. En er is gelukkig niemand gewond geraakt. Aanbevelingen voor scholen. Gisteren in het parlement was er een uitleg van de commissie die onderzoekt wat Curaçao moet doen met de gevolgen van de klimaatverandering. Het gaat om de Commissie voor Klimaatbeheer en mevrouw Eunice Augusta die gaf onder meer aan dat er veel zaken zijn op Curaçao die gewijzigd moeten worden. Er zijn veel onderzoeken geweest, maar uiteindelijk gaat het op de scholen op Curaçao nog vaak om hele basale dingen die veranderd moeten worden. Zo hebben veel scholen geen 220 faciliteit, moet de elektriciteit verder worden aangepast. Sommige scholen hebben problemen met het dak en dergelijke. Dus er zijn verschillende mogelijkheden om de klimaatbeheersing aan te pakken. Dan is de ene kant een lang traject, maar er moet ook gewerkt worden aan een korte termijn oplossingen. En die korte termijn oplossingen voor de warmste maanden die eraan komen, zijn onder meer andere kledingvoorschriften, meer katoen, het isoleren van schooldaken, reflecterende verf op schooldaken, draagbare aircosystemen, creëren van schaduw, planten van bomen, grote planten voor schaduw, het aanbrengen van goten voor regenwaterafvoer, het asfalt rond de scholen verven en het wijzigen van schooltijden. Op de lange termijn zijn er zaken die echt grondig moeten worden gewijzigd bij de scholen op Curaçao. Maar dit zijn de eerste aanbevelingen van de commissie. En in het parlement is uitgebreid gesproken over de situatie. Waarom scholen geen airco's hebben en dergelijke. Veel scholen geen airco's hebben. En er moet nog veel werk verricht worden. Maar het gaat er ook om dat de kinderen dadelijk niet door de hitte te veel bevangen worden. 12 aanhoudingen op bouwplaatsen. Gisteren vonden er grote controles plaats op bouwplaatsen op Curaçao. Daarbij werden in totaal 12 personen aangehouden die hun verblijfspapieren niet konden overhandigen. 2 zijn inmiddels vrijgelaten. De resterende 10 moeten papieren nog inleveren. Er is ook een opzichter aangehouden. Die was bij Pen Resort niet eens met de controles en zei dat er op geen enkele manier gestopt kon worden met werken. Dat zorgde voor zo'n situatie dat de politie hem uiteindelijk heeft meegenomen. Wat ik net zei, als de mensen hun verblijfsvergunningspapieren niet kunnen overhandigen, kan dat betekenen dat ze het land worden uitgezet. Er vonden 2 controles plaats, de ene bij de Pen Resort in Pietermaai en bij de andere bij een groot bouwproject in de Saturnusstraat. En de controles werden uitgevoerd door leden van de politie, medewerkers van dienst arbeid van het ministerie van SOAW, medewerkers van BAP, immigratie en andere overheidsdiensten.
2 miljoen voor verkiezingen, die zijn gereserveerd en het werk voor de voorbereidingen van de verkiezingen kan deze maand afgerond worden. Dat heeft de minister van Bestuur, Planning en Dienstverlening, Ornelio Kit-Martina, laten weten. Er is dus 2 miljoen beschikbaar voor de verkiezingen die in maart 2025 gehouden zullen worden. En ook de kiesraad is helemaal klaar hiervoor. Er worden weer verkiezingen, net als in 2021. Daar zullen we de komende tijd nog meer aandacht aan besteden. Maar de minister zegt in ieder geval dat de voorbereidingen afgerond zijn. Richten op medical en wellness tourism. Dat heeft de minister van Economische Ontwikkeling, Rui Sandro Seintje, gisteren gelanceerd. Curaçao moet zich meer richten op toerisme van mensen die hier voor medische redenen komen of voor welzijn. En daar heeft Curaçao volgens hem heel veel aan te bieden. Deze week vindt de Exportweek plaats en de minister zegt dat deze vorm van toerisme verder uitgewerkt moet worden. Juist omdat Curaçao nog heel veel zaken heeft die interessant zijn voor mensen om van buiten Curaçao hier naartoe te komen. En hij hoopt dat dit deel van het toerisme ook verder gaat groeien. Op Aruba is er een arrestatie geweest van iemand voor mensensmokkel. Het heeft allemaal te maken met het drama dat eind vorig jaar plaatsvond. Toen spoelden op 11 december bij het strand van Vader Piet 2 lichamen aan. Later kwamen nog 2 lichamen aangespoeld. Het ging om mensen die met een bootje hebben geprobeerd van Venezuela naar Aruba te gaan. Die boot is voor de kust van Aruba omgeslagen. Sommige mensen hebben het levend ervan afgebracht en zijn een deel daarvan illegaal het land opgekomen. Anderen zijn aangehouden, maar 4 lichamen zijn dus aangespoeld en daarvoor is 1 persoon aangehouden. Dat gebeurde door de unit Mensenhandel en Mensensmokkel op Aruba. Het onderzoek loopt nog en verdere aanhoudingen worden niet uitgesloten. De persoon die nu is aangehouden zou verantwoordelijk zijn voor het vervoer van de Venezolanen van hun land naar Aruba. We hebben even tijd voor een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Sint Maarten, want daar wordt waarschijnlijk op 20 mei, volgende week dus, een nieuwe poging gedaan om te zorgen dat alle parlementariërs worden beëdigd. Zoals bekend zijn er nu 2 personen die nog niet beëdigd zijn. Er zijn 3 pogingen geweest om een vergadering op te roepen met voldoende mensen om te zorgen dat ze daadwerkelijk beëdigd kunnen worden. Doordat parlementariërs van de oppositiepartijen hier niet aan mee wilden werken. En ook omdat er niet alle leden van de coalitiepartijen aanwezig waren, is dat niet gelukt. Nu is 20 mei de laatste poging. Als dat niet lukt, moet er een stap worden gemaakt naar de rechter. Dat hebben wij op Curaçao enige tijd geleden ook gehad. Toen de beëdiging van Shaheen El Hagen van de PAR niet door kon gaan. En uiteindelijk de rechter, een van de parlementariërs, Merlin Moses, toen heeft gedwongen om aanwezig te zijn bij de vergadering. Zodat er een quorum was
en de mensen beëdigd konden worden. Hij heeft in ieder geval het verzoek gedaan aan haar om aanwezig te zijn. Of dat ook op Sint Maarten gaat gebeuren, is nog maar de vraag. De situatie is natuurlijk treurig omdat je ervan uitgaat dat er collegialiteit is binnen het parlement en iedereen een hart voor de democratie heeft. Maar volgens de oppositiepartijen, de UP en National Alliance, is dit een voorbeeld dat de huidige coalitie, die pas een week geleden is beëdigd, dat die niet in staat is zaken goed te regelen. Dus er zijn dan vanaf het begin af aan veel problemen, geruzie en laten we hopen dat er snel rust komt in de volksvertegenwoordiging van Sint Maarten. De statenvoorzitter, Sarah Westcott-Williams, laat weten dat zij nog 1 poging zal doen en dat daarna de stap naar de rechter zal moeten worden gemaakt. Waarschijnlijk dus op 20 mei deze nieuwe poging om te kijken of iedereen bij de vergadering aanwezig kan zijn. Dan gaan we naar Nederland, want Ronald Plasterk wordt genoemd als mogelijke premier van Nederland. En Ronald Plasterk is geen onbekende hier op de eilanden. Hij was natuurlijk jarenlang minister van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties. Dat was van 2012 tot 2017. Hij was ook minister hier op het moment dat Helmin Wiels werd doodgeschoten. Hij was ook aanwezig bij de begrafenis van Wiels. Voor die tijd heeft hij Wiels een paar keer ontmoet en er was sprake van een goede band tussen die twee. 5 jaar lang was Plasterk zeg maar de belangrijkste persoon van de eilanden voor het contact met Nederland. Nu is hij in Nederland in beeld als de nieuwe minister-president en dat hebben verschillende bronnen aan de politieke redacties gemeld. Dus het is nog niet zeker, maar we kijken of het daadwerkelijk doorgaat. Eerst moet nog maar de regering daadwerkelijk gevormd worden. De partijen PVV, VVD, Nieuw Sociaal Contract en BBB die zijn op woensdag nog aan het onderhandelen. Ze hopen eruit te komen en dan wordt ook duidelijk of Plasterk de nieuwe minister-president van Nederland gaat worden. En dan gaan we naar Peru, want daar heeft zich een ernstig busongeluk voorgedaan. Daarbij zijn 16 mensen omgekomen. Het was een bus waar 40 personen in zat. En die is gecrashed onderweg van Lima naar de stad of Ayacucho. En de bus is gisteren naar beneden gestort. In een hoog gebergte. Er wordt nog gezocht naar alle inzittenden. 16 doden zijn geconfirmeerd. Maar de familieleden zijn naar een dichtstbijzijnd ziekenhuis gegaan en hopen dat er niet nog meer doden gaan vallen. Het probleem met verkeersongelukken in Peru is groot. En dat heeft voor een belangrijk deel te maken met busvervoer en waarbij de chauffeurs niet over de juiste papieren beschikken, moe zijn van lange ritten. En dat heeft ertoe geleid dat in 2023 meer dan 3000 mensen omgekomen zijn bij een verkeersongeluk in Peru. En zeker in de hoge gebergtes, waar heel goed en met heel veel stuurmanschap moet worden gereden, gaat het helaas vaak mis, zoals u op de beelden ook ziet. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens. Dag.